Ja, een hele goede middag, lieve vrienden. Daar zijn we dan weer even. Ja, ja, weer met een gloednieuw vlog. Dus ik wens jullie van harte welkom. Ja, en ik ben dus Corine, zoals jullie allicht al weten. Dat is meneer Frodo met lampenkap om. Door zijn eigen schuld. Maar hij moet ook dan nog eens een keer een muilkorf om als hij alleenig blijft. Want meneer weet nog met een muilkorf zich kapot te bijten. Ja. En hier hebben we prinses Eowyn. Ja, ja. Ook die is van de partij. En onze tovenaar Gandalf, die is buiten. Ja. Dus jullie zijn weer helemaal bij wat dat er gaat. Ik zit in de herrie, niet vanwege mezelf. De buren zijn voor de zoveelste keer weer bezig met boren. Kan zoiets niet in één keer? Hij woont er al jaren, hij woont er al langer dan dat ik er. Daar hebben we onze tovenaar. Ja, onze tovenaar. Nou, kom dan. Hallo. Daar terug naar binnen. Kijk, hem is gaan. Richting de keuken. En ik weet al wat hij daar gaat doen. Ja, hoi. Meneertje Gandalf, onze tovenaar. Hé? Maar in ieder geval, ik ben zelf met een bakje koffie bezig. Rebecca die kwam niet. Ik heb wel even met haar geappt. Maar die kon niet komen. Omdat ze ontzettend veel van de rug last had. Dat ik krijg een invalster vanmiddag en die kon om 1:30 komen. Dus we wachten maar weer af. En ik had eigenlijk vanmiddag eventjes omtoer gewild. De natuur in. Maar ja, 1:30, 1,5 uur werk. Dat is 2:30, dat is 3 uur. En als ik dan nog weg moet, het wordt eerder donker. Ik zie wel wat we doen. Oké? Onder voorbouw gaan we op ontoer. Ja, onder voorbouw. Beloof nog niks. Maar oké, lieve vrienden. Geniet van jullie dag. De zon die schijnt. De hemel is blauw. Althans de lucht, zeggen we dan. Echt helemaal egaal. Blauw, blauw, blauw. Ik zie geen wolkje. Ik zag er net enkel een vliegtuigstreep. Nou, dat moet kunnen. Ja. Ze zeggen geniet van alles. Doei! Ja, lieve vrienden, daar ben ik weer even. Oh, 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 oh. Mag niet. Ja, ik zag het. Ja, ik zal meneer zometeen even gaan behandelen. In de hoop dat hij wat rustiger wordt. En er wil er een eruit. Meneertje Gandalf. Hé, dat, de huishoudelijke zorg die is bezig, boven. Ze zou hier beginnen, ik dacht het niet, ik zeg boven, je begint boven. Ja, dus ja, dat moet ze gewoon doen, simpel boven beginnen en naar beneden werken. Hè? Ja nou? Ja? Oh ja? Nou dan. Dus ja, ik ga een bakje koffie voor mezelf klaarmaken en ik zal Frodo gaan behandelen. En dan hoop ik dat hij een beetje rustiger wordt. Eventjes zijn oren doen. Dat ga ik als eerste. Als ik dat heb gedaan, dan denk ik toch dat ik die plek even kaal haal. Want hij heeft gisteren ook de staart nog gedaan. Dan heeft hij wat minder last van de jeuk met die haren over die wond. En ik zie wel hoe en wat. Want ik heb het wel met hem te doen. Ja, jullie niet dan. Het is toch zielig? Even goed, dat doet het jezelf wel aan. Oké, maar ik vind het toch zielig. Ja, en ik ga proberen even de dierenspeciaalzaak te bellen. Waar ik 9 van de 10 keer heen ga om wat te kopen. Om te vragen of ze ook iets hebben voor de anaalklieren. Want meneer kan best stinken. Ja, niet prettig. Dus ik denk dat het aan zijn anaalklieren ligt dit keer. Dus ja, ik ga even kijken en dan zien wat het kost. Dus jullie horen meer van me. Ik hou jullie op de hoogte. Tot later.
Nou, wat is de natuur toch mooi ook, hè? Om deze tijd van het jaar. Mooie rode blaadjes. Echt iets voor een verliefd stelletje, zo mooi. Echt wel. Deze boom wordt ook al heel erg mooi. Ja, echt. En dan hebben we daar de ondergaande zon. Echt mooi, hè? Nou, is toch wel een mooi plaatje, dacht ik zo. En ik rijd een klein stukje verder en dan zie ik weer een hele mooie kleurenverzameling. Wat een pracht, wat een pracht, wat een pracht. Daar ligt een brug verscholen. Een bruggetje. En daar gaat nog een fietspad heen. Maar daar hoef ik niet heen. Maar ik ga wel even dichter naar de kleurtjes toe. En ik neem jullie even op deze manier mee. Ja, het hobbelt wel. Ik kan er niks aan doen. Maar ik vind het te mooi om dat niet te laten zien. Dat is toch mooi. Mooi en nat, toch eens kijken dan. Die boom daar ook. Kijk nou. En daar. En die rust die er vanuit gaat. Enkel op de achtergrond de fontein in de vijver staat. Ik zag daar wat lopen. Het was klein. Maar wat? Weet ik niet. Oh, een hond! Oh nee, is niet klein. Is groot.